worden van niks en boer en zo. Ja, dat weet ik niet. Okay. Ja, maar wij gaan gewoon in de Ja, party voor mij hoeft zitten. het niet zo gek te worden, eigenlijk niet, want de rest is gewoon geweldig. Ja, maar Dan komt het op daarop deze zelf zelf mensen tegen te komen. Anders dan. Die zijn aan het tekenen, wacht. Ja, dat is als nee. Nee, ja. Ik moet nu die groeten doen. Aan? Aan een of andere Rob. Niks met ik vind bier zo lekker, jongens. Oh. Dan moet je dat zeker doen. Ja, ik weet niet of het nou nog steeds is, maar waarom? Wat staat er nu? Omdat Michiel denkt dat het wat kracht. Dan moet ik En daar dan, niet op. ja, maar we hebben maar één kracht. Dan moet ik daar niet En op. te warm. En waar staat Ben dan op zolder? Ja. Ja. De rol is wel huge. Oh, Toch een zonnebank. Gewoon aan. Ja, ik ga onder de zonnebank slapen. Nou, Nee, morgen nee. Ah, relax. Ga ik dan boven niet blijven? Ik moet daar niet pakken. Blijven vol dan? ga je nou discussiëren? Of zeg je dat Michiel die stressfeer naar beneden moet tillen? Heb je al een bed neergelegd?